is a funny guy. I love the guy to death. Please welcome to the stage, Marco Penosa. Hoi. Hoi, ik ben Marco. Alles goed? Gelukkig. Hoi. Ja, leuk. Ik zie heel veel mensen nu eigenlijk kijken van... wat doet die homo op het podium? Ik ben geen homo. Het is alleen wel de laatste keer dat ik tegen de kapper zeg... doe maar wat. Wat een fucking lul. Gooi je gewoon mensen vuilnis naar me toe op straat. Lul. Ja, kapper. Ik praat ook traag. Ja, dat klopt. Hij was stoned, jongen. Ik ben niet dom of zo, hè. Dat jullie denken van, die gasten zijn wel stoned. Nee, ik ben niet dom. Ik had namelijk laatst dat ik een puzzel... zo'n vierkante... gekocht. En dat stond op de hoek van de doos 2 tot 4 jaar. Tja, ik had hem binnen 2 weken af. wat dan, man. Ik ben dus stand-up comedian. Is leuk werk. Tenminste, werk. Het is werk. Als komiek, hè, dan ben je overdag dus vrij en dan moet je s'avonds optreden. Dus overdag zit ik meestal tv te kijken. En nu snap ik ook waarom heel veel mensen overdag werken. Ze zeggen geen fuck op tv, hè, overdag. Fucking hell, man. Dus ik zit lekker, weet je wel, overdag, jointje erbij en zo. TV te kijken en ineens dit. Ik denk, hi, iemand aan de deur. Dus ik ga verder met tv kijken. En ik zit verder te kijken en weer, hè. Ik denk, staat er al steeds. Dus ik loop naar die deur toe, want dat doe je dan. Ik doe die deur open, hij zegt, hallo meneer! Ik zeg, hey. Alles goed? Hij zegt, ja! Nee. Misschien kunt u ons helpen. Ja. Ik sta niet echt bekend om mijn behulpzaamheid, maar... Maar is goed. Wat wil je van me? We zijn in deze buurt op zoek naar een verkrachter. Ik zeg, is goed, ik doe het. Moest ik mij? Geen humor, hè, die politie. Ik zeg, wacht even, doe ik even de kelder op slot. Mama. Het is weer de herfst, het is al bijna voorbij, het is zelfs winter. En ik zie ook allemaal leuke meisjes zitten. Maar in de zomer ziet het toch veel leuker uit. Ja, want dan zien allemaal meisjes, die hebben korte jurkjes aan en zo. En dan denk je van, die neem ik mee. Ja, en in de winter denk je dat ook van, die neem ik mee. En dan is dat toch anders. Nee, want vrouwen hebben echt heel veel hulpstukken, hè, om er goed uit te zien. Ik noem dat vrouw de. Vrouw de. Echt waar. Ik bedoel, je hebt gewoon steunkousen om de benen strak te maken. Je hebt push-up bij Haas, zodat je tieten er goed uitzien. En dan neem je zo'n vrouw mee naar huis en dan denk je van, wauw, lekkere tieten. En dan kom je bij de thuis en zeg, één ogenblikje. 2 kipfiletjes uit de borst.
Nou, wacht even. Ze hadden dat niet afgesproken. Ik bedoel, kom op nou. Echt maar. Afgelopen zomer was geen goede zomer. En ze hadden veel kleren aan. En ik dacht, dit is een lekker wijf. Ik neem het mee naar huis. Ik kleed het uit. Wat denk je wat er overblijft? Zo'n klein, kaal, Marokkaans mannetje. Ik zeg, sorry, maar met jou ga ik niet naar bed. Ah, dus, jij felle racist.